wie is er al wel eens van zijn fiets afgevallen? Bijna alle leerlingen van groep 8 van basisschool Witheim zijn wel eens van de fiets gedonderd. Ja, maar het was niet op mijn hoofd. En daar zit hem de crux. Een gekneusde pols overhouden aan een val is toch anders dan de gevolgen van een val op je hoofd. De 11-jarige Jidde kan erover meepraten. En papa werkt zelf ook op de ambulance. Dus hij maakt het genoeg mee. Dus ik hoor dat ook wel eens thuis. Dat hij weer een ongeluk met een fietser heeft gehad. Neuroloog-intensivist Marcel Arius waarschuwt al jaren voor de gevolgen van het niet dragen van een helm. En dat het aantal slachtoffers alleen maar is toegenomen, kan hij wel verklaren. Veel meer e-bikes, fatbikes, veel verschillende snelheden op de fietspaden, soms veel afleiding, grotere wagens. In totaal worden er 200 gratis helmen uitgedeeld op scholen in Zuid-Limburg. Het is een begin. Arius hoopt dat een helm dragen gewoon normaal wordt. Dus ik denk eigenlijk dat de verplichting niet nodig is. Maar ja, als ik dadelijk vanuit wat langs een middelbare school rijd, dan zakt de moed me een beetje in de schoenen. Deze groep 8 leerlingen doen nu nog braaf hun helm op. Maar doen ze dat ook volgend jaar? Ja, geen idee eigenlijk. Omdat het er gewoon niet hip uitziet, ja. Als je hem goed draagt, gebeurt dat niet zo. Blijft je haar wel zitten? Ja. Mij maakt het niet uit of ik een helm draag of het niet lekker zit. Nee. Je gaat die gewoon opdoen als je na de zomer op de middelbare school staat? Ja. En dat biedt hoop op een dag met treurige cijfers.